Doekle Terpstra biedt zijn ontslag aan als voorzitter van de KNSB. Hij schreeuwt dat in een brief van de lederieën van het Reetriddersboen. Terpstra had de lederieën, en dan vooral sporters als Sven Kramer, vregen om het vertrouwen in hem uit te spreken. Krijgt Terpstra dat vertrouwen net, dan is hij als voorzitter voort. Bewoners van de Snitserwijken Tinga en Lemmerweg hebben van een mooie actie gevierd om voor te komen dat er een gevaarlijke fietstunnel bij haar in de buurt komt. Fietsers wat vregen haar handteken te zetten in de plannen, die willen letterlijk om de gemeente ombeer. De bewoners maken haar zwaar genoeg de nieuwe tunnel, omdat er twee gevaarlijke haarspeldbochten in het ontwerp zitten. Bij een ongeluk met een quad in Itens binnen juist de middag een man en een vrouw verwonnen rekken. De quad rekken toch onbekende oorzaak van de dik en botst het in een beem. Waar de slachtoffers binnen het ziekenhuis bracht. De politie onderzoekt het nog hoe het ongeluk grek gebeuren koer. Dik 100 militairen van de Koninklijke Luchtmacht hebben juster op het Zeiland in Ljouwert de medaille kregen voor haar inzet in Afghanistan. De meesten van haar komen van de vliegbasis Ljouwert. Ze moesten in Kunduz de Nederlandse politietrainers beschermen. Het wie voor het eerst dat de militairen op deze wijze in het Sint zet waren. Joen en vannacht dan nemen de bewolking en let er wat rein. Het wordt 16 graden en het ziet een matige zuidwestenwind. Morgen eerst bewolkt en wie het waar, middags weer het droeg, dan komt de zinnen erbij. Bij een matige noordwestenwind wordt het een graad als 18.